Dat was elektriciteit die uitviel. En we laten Cilia haar kruiptechniek oefenen. Ja, Cilia, hier ligt het. Hè. Daar ligt het. Ja. Ja. Nou, er wordt niet gerold. Er wordt niet gerold. Het is een combinatie van trekken en duwen. En voilà. Bravo. En ze heeft het. Cilia's eerste kruippogingen. Een paar dagen geleden is er mee begonnen in Sydney. We zijn nu in Thailand. We zijn hier in ons bungalowtje. Vakantie aan het vieren.